Ja, dit is Campus Middelzee, een gebouw voor 2 scholengemeenschappen, Ulbe van Houten en voor de openbare scholengemeenschap Pieter Jelles. Wij gaan hier met de ingang van het nieuwe schooljaar komen we weer in. En daar hebben we heel veel zin in om met z'n tweeën dit gebouw te gaan bewonen. Ja, dat komt ik omdat je wethouder onderwijs bent, maar ik kwam erin en toen zag ik, wauw, wat een ruimte, wat iepen, groot, prachtig. Dus je bent wel een beetje grutsk? Ik ben super groot, ja zeker. Dit is het oude gebouw van Squalmierskip Ulbe van Houten in Sint-Anne. Aaskreun en net meer van deze tijd. En dit is het gebouw van Iepenbieren Squallen de Varakker. Beide squallen gaan er nou als 2 aparte squallen verder in Campus Middelzee. Jonken de squallen komt er ook een leerwerkplein. Dat ze leerlingen en bedrijven mij nog in contact brengen en houden. Het is zo van, er ontstond straks door vergrijzing en door pensioenen ontstond een vraag naar extra meeskeren, de vervangingsbehoefte. En toen hebben we zo een 2 dingen gedaan. We kunnen het op komen letten op mbo-niveau of als VMBO willen we dat van tevoren als centen organiseren, dat die jongeren hier straks ook blijven. Campus Middelzee kost het 8 miljoen en is daarmee een stevige investering voor een Lietse gemeente als het beeld. Een groot project van een anticipeergemeente. En anticiperen betekent kleerwijzen voor de krimp. En daar ben je op insprongen. Net alleen maar problemen zijn, maar ik kom ze. Dit is de grote overblijfruimte voor de leerlingen. We hebben hieromheen de praktijklokalen allemaal gelokaliseerd. Maar dit is wel het hart van de school. Persoonlijk is het inderdaad wel een droom die waar geworden is. Toen ik hier 9 jaar geleden kwam, was eigenlijk een van mijn opdrachten van zorg dat er een nieuw schoolgebouw gaat komen. En die wordt inderdaad hiermee bewaarheid.